Het verkeer stond het begin van de middag nog vlak voor de glazen lons van Jan en Annie Hogenberg. Al 42 jaar is dat het beeld dat ze alle dagen maar libje matten. Op bepaalde momenten nou even de dikke oersteken willen. Dat met name meer betekent van tussen jou wachten en jou en zeg maar. En met iets van jou of jou, dat zij het oeren, dan is die behoorlijk druk. Maar ik had dan ook nog de trekker in mijn wandje staan, dan wil ik wel eens even de dikke oer, maar dan is het echt net het waan op dat moment net. Nee, dat valt ook rustig gauw. Ik ben over de jaren wel een heleboel ongelukken gebeurd, ja. En wij hebben alles eraan doen om echt zoveel te krijgen. Hè. Ik mijn gemeente, de burgemeester, wethouders, hij op bezoek werd gaan, ontbijt gaan. Om het hier te laten van dat het echt nodig is. Het komt er een eind aan. De drokke dikje dicht en wordt verhoren in een verkeersluwe zone dat Assen alleen nog bestemmingsverkeer komt. De nieuwe dik in het west de land van Wiewoud naar Donkerbroek. Grotendeels is het project klaar eind het jaar. Dan is het 23 hele kilometer voor totaal ter zee klaar. Maar uitzondering voor 12 hele kilometer rondom Jesterwoude. Dat zal ongeveer medio 2016 klaar wezen. Voor eerst gaat het nog om één baan, de westelijke baan. Maar voor jou is het bij de Hogenbergs en haar buurtgenoten voor de door een stuk rustiger en veiliger. Dit is geweldig. Dit is heel mooi hier. Het wordt nog echt mooi stil hier. Dan kunnen we van de rust genieten.